Nou, Kimbria bestaat dit jaar 60 jaar. Dat is een respectabele leeftijd. 60 jaar basketbal in Maastricht. We zijn natuurlijk heel trots als bestuur, maar ook als spelers dat wij 60 jaar worden met z'n allen. Kimbria heeft een website, www.kimbria.nl. En het contactadres aanmelden. En dan zal hij of zij een uitnodiging krijgen om een training bij te wonen, kennis te maken met de sport, een aantal kennismakingstrainingen mee te doen en daarna te beslissen of je wel of niet door wilt gaan binnen de vereniging. Ik heb gekozen voor rolstoelbasketbal, omdat ik vaak op televisie naar basketbal zat te kijken en een leuke sport vond. En wegens mijn handicap kan ik niet gewoon basketballen. Dus ging ik het maar aan de rolstoel doen. Ja, doordat vrienden van me erop zitten. En zo ben ik ben een keer naar gaan kijken. En toen heb ik ook meegedaan. En toen dacht ik van, ja, dit bevalt me wel. Hier wil ik wel aan meedoen. Het rolstoelbasketbal binnen Kimbria is ontstaan. We zijn ongeveer 5 jaar geleden ben ik benaderd door Connie Wezenman van Special Heroes Limburg. En de Nederlandse Basketbalbond. Om een rolstoelbasketbal vereniging of club hier in het zuiden op te richten. Want hier in het zuiden was totaal geen rolstoelbasketbal. In het noorden, overal waren clubs. Dat hebben we 5 jaar gedaan. En dan moesten we van de bond uit naar een vereniging toe. Door gesprekken met de voorzitter heeft ons eigenlijk geadopteerd. Ja. Ja, dat is gewoon een sport voor kinderen die eigenlijk niet in een reguliere club kunnen spelen. En die hier toch willen sporten. Het is een hele mooie uitdaging. Het is een heel interessante sport. We spelen competitie. Dus wel overal naartoe, allemaal naar het noorden toe. Maar ze hebben competitie, ze hebben alles. We hebben stoelen, dus ik zou zeggen, kinderen, kom eens een keertje proberen. Het leukste aan basketbal vind ik gewoon een partijtje spelen. Ik train 1 keer per week hier in Maastricht bij Kimbria. En ik train 1 keer per maand bij Papendal, bij het Oranje Selectie. Ja, het komt wel eens voor dat rolstoelers omvallen. En het is ook wel gevaarlijk af en toe. Maar meestal moet je jezelf gewoon na een tijd zelf proberen op te duwen. Maar als de bal dan uit is, dan kun je wel geholpen worden door teamgenoten of de scheids. We hebben nu komende zaterdag een Nederlands kampioenschap rolstoelbasketbal. En als we dan gewoon alle partijen winnen, kunnen we kampioen worden. Ja, we maken wel kans om kampioen te worden. En we doen het ook wel goed, vind ik, in de competitie voor zo'n kleine club als ons. Voor maar 1 team, voor een bepaald aantal spelers. Dan doen we het wel goed, vind ik. Ja, het is wel als we verliezen tot we een beetje lang gezicht hebben, maar dat is niet zo tot dat het heel dramatisch is, dat het echt slecht is of zo. We doen het omdat het gewoon leuk is. Bij dit team kan ik denk ik tot 18, 19 denk dat ik wel kan blijven spelen. En misschien langer, maar dat weet ik nog niet. Ik train meestal 1 keer per week hier bij Kimbria. En soms nog 1 keer per week in Papendal. Ja, ik doe me er wel de moeite voor om ook goed te presteren bij de trainingen en bij de wedstrijden. En omdat ik er ook lol aan heb, dan doe ik er ook wel wat voor. En omdat ik denk van ik kan wel iets bereiken ermee. Dat is eigenlijk een beetje waarom ik me echt goed inzet.